Inderdaad, het is nooit te laat om Western Union op Bonaire te hebben. Het is in 2013 is aan ons gevraagd of wij geïnteresseerd waren om de Western Union agent te worden op Bonaire. Wij stonden in eerste instantie niet zo positief tegenover, want we hebben natuurlijk onze andere bedrijven die hier behoorlijk actief zijn sinds 2007. En we hebben er heel goed over nagedacht. Uiteindelijk hebben we erin gestemd. Toen zijn de mensen van Western Union gekomen om Bonaire om met ons in gesprek te gaan. Daar komt heel veel bij kijken. Daarna zijn 2 agents geweest van de FBI om met ons persoonlijk te praten. Ook dat? Ja, om te kijken van joh, is aan jullie gevraagd? Waarom is aan jullie gevraagd? En wat is jullie insteek daarin? Ze oké, wij staan open, dus we hebben heel veel informatie, privé als zakelijk, van onze andere 2 bedrijven hebben we moeten blootstellen. Nou, we hebben geen lijken in de kast, dus waarom niet? Uiteindelijk is dat goedgekeurd. Toen hebben we een vergunning gevraagd op Bonaire hier zo. Dat was ook direct goedgekeurd. En toen moest er een vergunning gevraagd worden bij de Nederlandse bank. Toen is de Nederlandse bank, daar zijn we heel lang mee bezig geweest om alles wat wij eerder verteld hadden aan de Amerikaanse overheden, die moesten wij ook natuurlijk aan de Nederlandse overheid mededelen. Dus dan is er een antecedentenonderzoek plaatsgevonden. Men gaat 20 jaar terug in je leven om te kijken, wauw, die horeca-eigenaar uit Nederland, John, wat heeft hij allemaal toen gedaan? Het is een stringente om witwasserijpraktijken te verbeteren. Precies, dat is heel erg belangrijk. Ik heb me heel goed in verdiept, 3 jaar research gedaan om te kijken van, joh, is het interessant voor mij? Wat voor verantwoording neem ik op mij? En uiteindelijk, de mensen van de Nederlandse bank zijn op Bonaire gekomen, gesprekken met ons gevoerd. En de tweede gesprek was binnen 20 minuten. Daar was een van de unit-directeuren erbij van Western Union. En na 20 minuten zeiden ze van, joh, het is prima. Wij gaan weg, maar ziet er niet negatief uit. En dus, en naderhand was je bezig met de logo's, alles, officieel vanuit Verenigde Staten, om hier naar Bonaire te schepen? Ja, natuurlijk zijn de mensen van Western Union, wij zijn ook Western Union, maar de mensen van Western Union in Miami zijn een paar keer naar Bonaire gekomen. Ze hebben best wel wat geïnvesteerd in tijd en personeel van hun. En wij hebben dus de logo die daarvoor op de ruit hangt, die hebben we door iemand hier op Bonaire laten maken. Er is een bedrijf die dat allemaal perfect kan doen. En Print Factory, die doet het gewoon perfect. Dus dat hebben we gedaan. Dat is goedgekeurd door Western Union. En zo hebben we andere materiaal ook van Western Union gekregen, wat wij ook hebben laten maken hier zo. Maar om terug te komen op het verhaal, net voor de kerst 2016 werden we gebeld door de Nederlandse bank van John, zo noemen ze mij. Gefeliciteerd, net voor de kerst willen we jou feliciteren dat jullie de vergunning hebben. Dus heel veel geweest, gedaan en we hebben de vergunning. Toen zijn we direct op zoek gegaan naar een ruimte. En ik moet je eerlijk zeggen, we zijn bij diverse locaties geweest, op de Zuidpier en noem maar op. Maar ik heb gemerkt dat de mensen niet zo serieus waren met het verhuren van hun ruimte. Maar hier zijn we zelf benaderd. En het was direct geregeld door de verhuurder van dit gebouw. En je ziet, we hebben best wel behoorlijk geïnvesteerd. En het is een succes. We hebben een marketingplan opgesteld voor onze gasten. En nog geen reclame gemaakt. Dit is de eerste keer dat wij reclame maken via Energia TV. En dat is puur om de mensen een beetje te informeren. Dus we zitten de goede kant op.